ken niet de inhoud van alle dossiers. Ik kan alleen praten wat mijn ervaring is. Mijn gevoel is dat de gemeente Enschede heel goed werkt aan veiligheid. Ook voor de jongeren, ook in dit geval op de bovenste straat. Ik heb zelf kinderen in deze leeftijd en ik hoor gewoon dat de laatste jaren het steeds beter gaat. Kijk, ik heb het over dat er iemand gefouilleerd moet worden. Dan zeg ik, die ondernemer die draagt ook verantwoordelijkheid. Maar ook wij dragen verantwoordelijkheid. Daar bedoel ik mee, de jongeren die uitgaan. Ik schrik wel eens als ik dan hoor dat die thuis eerst gaan indrinken. En dan naar de kroeg gaan en flink gas geven. Als je dan hoort een gemiddelde van 15 consumpties, waarvan de een er 3 en de andere wel 30 gebruikt, die liggen naast dat buffet af. Die worden agressief, die gaan dingen doen. Als ik pak dat in dit geval, ik hou me even dit voorbeeld aan van de stoken, dat er een convenant ligt met de gemeente, dat er heel goed over gesproken wordt, ook met jongere organisaties die zich ermee bemoeien om te zorgen dat de jeugd veilig uit kan gaan, denk ik dat we heel goed bezig zijn. En ter aanvulling dan op u, want u maakte net een punt van het indrinken, oftewel voordat je uitgaat, doe je met elkaar een paar drankjes. Wilt u dat ook aanpakken? Nou goed, kijk, daar hebben we het weer over die eigen verantwoording. Dat zijn de ouders, maar ook die jeugd zelf. Maar blijkbaar gebeurt het en u zegt, ja ik schrik ervan. Ik schrik er zeker van. Waarom? Nou ja, dan gaan ze pas om 12 uur naar een kroeg. Die is tot 3 uur open, kun je je voorstellen, 3 uur wat daar gebeurt. Oké. Even de